dominee. Ja, overal? Ja. Ja, dat is een echt niet. Ik wel. Meestal houden we geen op. Ik ging naar die verrekte sjerken. Dit zijn die principes. Ik had er nooit best en ik kon er ik niet. Ja, maar ik ga je maar wat trui uitnodigen. Natuurlijk zit Pieter zijn. En Pieter zou het zin in zezen. Hé, Johan. Ik heb weer hen zo. Du hebt echt heel bijzondere hen. Wat jongs toch? Zo. Nee, wat?